Reed, stop. Romke, Tonke en Cornelia komen uit de supermarkt. Cornelia had de boodschap in de boekenbuk. Zo, wij binnen klaar. We gaan naar huis. Die kant maar uit. Maar we horen het niet tel, Cornelia. Hier hebben we zijn vaart los west. Even denken. Waar kunnen we nog meer los? Ja, ik weet al wat. We nemen deze dik. Ze rennen mij zien draaien door een hele oren stritten. Een stritten met een protte hege bjem. Oh, wat een soort bjemmen. Oh, dan kijk lekker zien een pisje. Na een skofke komen ze bij een paard met oier zwarte en witte strepen. Dat heet zebrapaad. Daar maar we hoorstekken. Tomke, master is Jen. Er staat samen een lamp op het dik. Hij brandt reed. Wat gek. Het is om zo lang lucht. Dan hoeft de lampen net meer aan. Dit is geen gewone lampen, Romke. Dat is een stoplicht. Een stoplicht? Wat is dat nou weer? Zo, er zitten 2 lichtjes in. Een groene en een rode. Ja, het licht is nou reed. Dan maar we net doorstekken. En als het groen is, gaan we naar de andere kant. Ah, dat kan ik nooit onthouden. Reed is... Wacht je. Oh ja. En green is... Oerstekken. Oeh, ik moet nog heel lang oefenen, Tomke. Ik zal het die thuis wel leren. Ja, Ja, het licht zit op groen. We maaien nou de dik. Romke, Tonke en Cornelia rennen over het zebrapaad naar de orenkant. Alle auto's, brommers, vrachtauto's en fietsers maar te wachten. Na een skofke ben ze thuis. Tomke, toen zoest me nog van het stoplicht leren. Blauw en reed en zo. dat lijkt mij een goed plan. Douw leert Romke van de verkeerslichten reed en groen. En ik breng de boodschappen naar de keuken. Tonke pakt papier en een stokje. Aan de ene kant plakt hij reed papier aan het stokje. En aan de andere kant plakt hij groen papier. Zo, de verkeerslichten ben klaar. Zo, Romke. Deze kant is reed. Wat mag dan doen? Stop je voorstekken. Oerstekken. Nee, stop je. Oh, ik begrijp het niet van je. Reed is net oerstekken. Dan mast wacht je. Op een stoepelbluwen. We zullen oefenen. Ik doe wat brokjes in een bakje. En let ik het groene lichtje. Dan meest de brokjes eten. Dan hoest net te wachten. Als ik het rode lichtje let, dan meest geen brokjes eten. Dan mast wachten. Tomke roegelt wat brokjes in Romkes in itersbak. Dan let er het groene lichtje. Romke, wat voor kleur had het verkeerslicht nou? Reed. Nee, green. Hartstikke goed, Romke. Bij groen hoest net te wachten. De meest eten. Romke hapt in de brokjes. Dan draait Tomke het groene licht om. Stop. Mast goed naar het lichtje, Romke. Het licht is... Net green. Dat werd ze correct. Reed. Nou maakt net meer eten. Romke wacht het. Dan draait Tomke het groene licht weer voor. Hoera, het is green. Nou maakt weer eten. Ik snap het helemaal. Tomke, vast mij even helpen met de boodschappen. Yo. Tomke verdwijnt naar de keuken. Romke eet en eet. Hij eet de hele bak leeg. Het licht zit om eens op groen. Daar binnen Cornelia en Tomke. Ze sjoggen naar Romke en naar de lege bak. Romke, daar is alle brokjes op eten. Stop je stier op green. En dan hoe ik naar de wachten. Dat is toch mijn correct leerd. Hè?
Cornelia en Tomke motten laaitje. Romke wil het spultje nog wel een keer doen. Hij vindt brokjes eten wel lekker. Maar dat gaat mooi net terug. Nee, dat was vies te dik, Dat is Romke. toch juist te dik. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.